Het eerste liepaai van Friesland is van de moon latere terugcommissaris van de Koning Jorritsma en officieel goedkaart. De wiener van het aai, Geert Mooi, nam de zilveren liep in ontvangst. Hij hield liepaai juist vond bij Sliekenborg in Weststellingwerf. Joet met een 53-jarige vrouw uit Boksmeer voorkomen van de rechtbank van Ljouwert. Ze werd ervan verdacht dat ze haar beide mannen om het leven gebracht had. De eerste in 2004 in Enkhuizen, de tweede in 2012 in Frienscher. De provincie had goed 1,3 miljoen euro beschikbaar gesteld voor opleidings in de Suvel. Doel is om goed personeel leveren te kennen voor de nieuwe Suvelfabrieken die op het stuit bouwd worden op het Jereveen. Het geld voor de nieuwe opleiding om van Hal Larenstein is van de moon Olange. Nevens de politie is het gedrag van een politieman op Vlieland de 4 bij trog. Hij bezocht 2 camerajournalisten in te houden. Dat roemt volslijn uit de hoorn. De directie van de politie wil met de belutsenden praten. Vannacht is het om het vriespunt heen, er stiet een zuidwestenwind. Morgen heel bewolkt en zinnen, het wordt 13 graden.